Land- en tuinbouw schreeuwt om zoetwater. Het is dinsdag 11 augustus. Dit is Zeeland Nu. Droogte zorgt voor steeds meer problemen. Meer testen levert meer geconstateerde besmettingen op. En zweten 's nachts gewoon buiten gaan slapen. Dag dames en heren, nog nooit was het neerslagtekort in Nederland zo groot als dit jaar. En dat heeft negatieve gevolgen voor de land- en tuinbouw in Zeeland. Afgelopen weken heeft het weliswaar een paar keer flink geregend, ook vanmiddag een paar spetters. Maar het is nog altijd veel te droog. Zeker in combinatie met de huidige hittegolf. En alleen met zoetwater groeien de gewassen. In andere provincies wordt het land bij langdurige droogte beregend. Maar dat is in Zeeland veel moeilijker. Omdat we twee enorme zoute waterlichamen hebben die dwars door Zeeland heen snijden, de Ooster- en de Westerschelde. En die maken dat ons bijna gehele watersysteem brak of zout is. En met zoutwater kan je het land niet bewerken. Waar halen we dan nu ons zoetwater vandaan? Wij halen ons zoetwater nu uit gedeeltes van Zeeland waar het watersysteem wel zoet is. Zoals Vlaanderen, Tolen. En we halen het uit de ondergrond. Het Volkerakzomeer is een van de grootste zoetwaterbekkens in Nederland en wordt volgens de ZLTO op dit moment niet optimaal benut. Nu kunnen we alleen boeren op Tolen en Sint-Philipsland gebruik maken van zoetwater uit het Volkerakzomeer. Wij denken dat dat gebied veel groter kan worden. Door middel van buisleidingen kan dat verder de provincie in worden getransporteerd. En dat biedt gewoon enorme kansen voor de Zeeuwse land- en tuinbouw. Op Tolen hebben een aantal boeren ook zelf voor een oplossing gezorgd om het land bij droogte van zoetwater te voorzien. Een mooi voorbeeld is waar we hier achter staan. We pompen hier zoute kwel uit een polder weg terug de Oosterschelde in. En waardoor het zoetwatersysteem gewoon van voldoende kwaliteit is. Dus je krijgt niet dat de stromen met elkaar gaan vermengen. En je blijft dus een constante goede kwaliteit zoetwater hebben. Waardoor we eigenlijk op bijna heel het eiland kunnen beschikken over zoetwater. Een andere optie zou kunnen zijn om gezuiverd rioolwater in de sloten te laten lopen. Maar daar heeft het waterschap een duidelijke mening over. Dan zeggen wij altijd 3 keer voorzichtig, voorzichtig, voorzichtig. Want ons gezuiverde afvalwater is wel goed genoeg om de Ooster- en Westerschelde in te pompen. Maar blijft een bepaalde vervuiling houden. De bekende medicijnresten, mensen die bij de apotheek hun spullen in moeten leveren en niet door het toilet moeten spoelen, is er één. En de vraag is of je het dan kan gebruiken in de akkerbouw. En dat is niet een probleem van waterschap Scheldestromen. Dat is zelfs op dit moment opgetild naar Europees niveau. En Europa komt met regels binnen nu en enkele maanden onder welke omstandigheden wij ons gezuiverde afvalwater mogen gebruiken. Ten Kate maakt zich zorgen over de toekomst en vindt dat er zo snel mogelijk een plan moet komen om de beschikbaarheid van zoetwater in Zeeland te vergroten. Er moet gewoon een kansenkaart komen voor heel Zeeland om te kijken in welk gebied welke oplossing het beste past. Nou, dan vinden wij dat we vanaf 2021 daar hard aan getrokken moet gaan worden en dat we ook met de uitrol van die maatregelen kunnen gaan starten. Ik denk dat het meest belangrijke wat we op dit moment met stip op de voorgrond zetten is dat alle initiatieven die er zijn in de provincie, die soms uit onze eigen organisatie komen, maar veelal ook uit de innovatiekracht van de akkerbouw, dat we die op een rij zetten en zullen toetsen op haalbaarheid op korte termijn. In de afgelopen 7 dagen zijn er 26 nieuwe coronabesmettingen bijgekomen in Zeeland. Elke week laten nu meer dan 1000 mensen in Zeeland zich testen. Er wordt veel en gericht getest. Meer testen betekent dat er ook meer besmettingen worden opgespoord. Maar dat is niet per se verontrustend. Dat klinkt alarmerend als je zegt we hebben zoveel positieven gevonden, maar dat is denk ik heel goed geweest. Want daarmee hebben we ook zeg maar, de angel uitgehaald en hebben ook de mensen die daadwerkelijk positief waren, hebben weten te kunnen isoleren, waardoor verspreiding zeg maar, zich niet door heeft gezet. Nieuwe besmettingen dus, maar er liggen op dit moment geen coronapatiënten in Zeeuwse ziekenhuizen. Microbioloog Wintermans kan dat verklaren. Het kan zijn dat er nu vooral bij de jongeren, bij de jeugd besmettingen zijn die minder toch kans hebben om opgenomen te worden in het ziekenhuis. Maar het kan ook zijn dat de mensen die besmet zijn, dat die nog opgenomen gaan worden. Want er gaat altijd een tijdje overheen. Het constateren van besmettingen en ziekenhuisopnames, vaak 5 tot 10 dagen. Het laatste overlijden van een coronapatiënt in Zeeland was 30 juni.
De afgelopen 2 weken is het aantal inbraken in onze provincie weer toegenomen. Er werd 21 keer ingebroken in Zeeuwse huizen. Eind april, begin mei gebeurde dat maar 6 keer. Waarschijnlijk omdat toen in die tijd veel bewoners vanwege coronamaatregelen veel meer zelf thuis waren. Het aantal inbraken ligt nu weer op het niveau van voor corona. Even je mobieltje checken in het verkeer. U doet het zelf stiekem misschien ook wel eens een keertje. Anoushka Harms uit Terneuzen wil peuters en kleuters nu al bijbrengen dat dit gevaarlijk is. En dat doet ze met haar nieuwe gedichtenbundel Fantasiewolkjes. Molly liep op straat, was al vroeg uit bed. Ze keek op haar mobieltje in haar kleine pootje naar een filmpje van vlogger Mier. Molly voelde ineens een harde, pijnlijke tik. Ze viel omver en zag een grote zwarte fiets. Zoveel narigheid uit het niets. Gelukkig loopt het voor Molly goed af, maar het is toch een fikse waarschuwing. Dat kindjes dan denken, oh jee, ja, Molly Mol, oei, wat is haar wel niet overkomen? Ja, dat wil ik niet meemaken. Dus ja, dat ze toch besef krijgen van hoe gevaarlijk het kan zijn. Ook andere maatschappelijke thema's worden belicht in het boekje. Zoals racisme, waar Anoushka zelf ook mee te maken heeft gehad. Ik had ook al het gevoel dat ik er niet echt bij hoorde. Want ja, ik had geen blond of donker haar. Ik had rood en dat was toch een beetje apart. Dat doet pijn. Kijk, op dit moment speelt heel erg Black Lives Matters. En ik heb zelf het gevoel dat everybody's life matters. Ieder zijn leven doet ertoe. Dus daarom heb ik bewust voor een getint elfje gekozen in mijn sprookjesverhaal. De gedichtjes spelen zich af in een multiculturele wereld die Anoushka graag had willen presenteren, maar dat ging even niet. Ik had het eigenlijk het liefst in een klein vestzaktheater een presentatie gegeven. Maar ja, omdat dat moeilijk is met de corona, heb ik besloten om dat met een filmpje te doen. Daarvoor moest ze wel even wat meubels verschuiven, maar dan heeft ze in haar woonkamer een prachtige studio. Kijk eens waar ik ben. In een groot sprookjesbos met allemaal dieren om me heen. Al deze dieren vind je terug in mijn boekje Fantasiewolkjes. Grote oplages heeft Anoushka niet verkocht. Het schrijven is voor haar echt een hobby en dat moet zo blijven. Als ik zou gaan moeten schrijven van je moet nu een boek binnen een half jaar af hebben, dan komt er druk op. Dan is het ook niet leuk meer en is het ook geen hobby meer. En ik vind het toch wel leuk om het gewoon als hobby te zien en op momenten te schrijven waarop ik de energie heb en waarop het voor mij uitkomt. Ja, aangeschoven wordt ander nieuws in Zeeland. Stefan Daan. Stefan. Tja, de warmte in Zeeland, dat is op zich geen nieuws natuurlijk. Maar ik merk, jij misschien ook wel, dat de nachten ook warmer en warmer worden. Gelukkig vandaag een paar spetters in Zeeland. Er was wat regen, maar dat zorgde niet voor verkoeling, denk ik. En dus zal er ook nog geen eind komen aan die plaknachten. Ja, wat doe je dan? Zweten in je bed liggen, denk ik, veel mensen. Maar Marleen en Cor van der Velde uit Hoek, die bedachten een andere oplossing. Gewoon in je tuin gaan liggen. Dit is het. Dit is het. Hier hebben we onze slaapkamer gemaakt. Nou, je voelt gewoon het verschil in temperatuur. Echt hè? Het is best wel warm en de wind bleef warm. En zullen we buiten slapen? Nou, dat is wel een idee. Ja, we hebben geen matras. Snel eventjes naar Terneuzen binnenstad. 2 matrassen gescoord, lakens eroverheen, partytent opgezet. Nou, we gaan slapen. Slaapt u ook lekker? Heerlijk. Het gaat steeds beter. Je moet het wel leren, moet ik zeggen. In de eerste nacht hoor je ook alle geluiden. En de tweede nacht is zoiets van, oh ja, dat is dat. En de derde nacht, ik geloof niet dat ik iets gehoord heb. Vindt u het niet eng? Nee, waarom? Er komt een egeltje voorbij, de kat van de buren komen eens kijken, onze eigen katten komen erbij liggen. De hond is er, kan niks gebeuren. Ja, in principe kunnen veel mensen dat doen, in de tuin slapen, toch? Ook als je een kleine tuin hebt. Goede oplossing voor 's nachts, denk ik. Maar overdag zijn er ook nog genoeg mensen die worstelen met de hitte. In Zeeland kan je natuurlijk gewoon verkoeling zoeken aan zee of aan een meer. Maar er wordt ook verkoeling gezocht op plekken waar je het misschien niet zo snel verwacht. De bibliotheek bijvoorbeeld. Kijk, je kunt op de thermometer zien, het is 23 graden. Dus dat scheelt zeker 10 graden met buiten volgens mij. Lekker om te werken, maar ook heerlijk om te studeren. Well, I'm not at the beach because it's quite hot outside and I prefer just reading or studying here at the library.
Mensen komen juist hier even een drankje doen omdat het lekker rustig is. We maken dingen mee dat de mensen in kinderwagens even hun babytje komen laten slapen. Mensen zoeken toch de koelte op en dat is op dit moment in ZB een hele mooie gelegenheid. Dus we dachten, we gaan even naar de bibliotheek. We moeten toch voorraad hebben voor als we naar bed gaan, even een boekje lezen. Het is hier lekker koel, dus waarom niet? Ja, er ligt veel stil, hè, Stefan. Is het niet door corona, dan is het wel door de hitte. Veel ligt stil, maar dat gold vandaag niet in Schavenpolder. Want daar trokken Zeeuwse knollen en hun baasjes zich helemaal niks aan van de hitte. De jaarlijkse oogstdemonstratie van Stichting Het Werkend Trekpaard was daar. En ja, die ging gewoon door. Zoals je ziet werken de paarden zich in het zweet. En dat zal voor de manners van de authentieke voerwagens en landbouwwerktuigen niet anders geweest zijn, denk ik. Hopelijk niet te warm voor de paarden zelf. Ja, zo te zien gaan ze er goed mee om. De mannen zien er wel bezweet uit, maar die paarden redden het wel volgens mij. Ander nieuws over de hitte op omroepzeeland.nl. Stefan, dankjewel. Het was dus vandaag in Zeeland nog steeds warm, gemiddeld 30 graden. Maar er waren ook de eerste bewolking en ook de eerste regenbuien te zien. Morgen nog een warme dag met toch ook al regen in het oosten van Zeeland. En daarna een behoorlijke omslag naar regenbuien en onweer. En straks na het nieuws krijgt u nog het uitgebreidere weerbericht. En ook dan trots op Zeeland. Dit keer de wereld van de pleziervaartuigen en de jachthavens. Ja, dat is een belangrijk moment, want als de havenmeester in de jachthaven aanwezig is, dan is het eerste wat hij doet, is de vlaggen hijsen. Ja, en dat dus zometeen. Ik zou zeggen nog een hele fijne dinsdagavond en heel graag tot morgen.